Je bent vroeg. Ik zag je auto staan en ik dacht, die is vroeg. Het toneelstuk Gif is een etude van verdriet en van herinnering. Hun kind is verongelukt. Zij gaan eraan kapot. Is bij jullie ook zo klote weer? Hij vertrekt en begint een nieuw leven. Zij rouwt nog steeds. Na 10 jaar treffen ze elkaar weer. Op de begraafplaats waar hun zoon ligt. Met wat voor verwachting komt hij daar naartoe eigenlijk? Met geen. In die zin, iets nevert, ja. Maar ik denk dat dat van hem uit niet zo zwaar is. Nee, moet je niet doen. Nee, heb je helemaal gelijk in. Ja, vind ik ook. Nee, ze wordt veel te... De zwaarte komt van haar uit. Ik mis hem zo. Ik mis hem nog net zoals toen. Ik denk elke dag aan hem als je dat bedoelt. Nee, ik bedoel of je hem nog mist. Ik weet niet goed wat ik missen moet. Dus jij mist hem niet? Ik heb me er bijna ingelegd. Dat hij er niet meer is? Dat ik hem mis! Elke dag! Dat hij er niet meer is? Dat ik hem mis! Elke dag! Lijden is verslavend, vind je niet? Je zou de afkikcentra van moeten hebben. Met verplichte opname. Zie je dat zo? Klinkt misschien vreemd. Vreemd? Nee. Niet zozeer vreemd. Eerder... harteloos. Nou, misschien is harteloos ook niet het juiste woord. Maar misschien is het meer... onpersoonlijk, ja. Alsof het niet van jou is. Niet van jou bedoel ik, hè? Meer van de journalist. Een journalistieke mening over leven en over lijden ook, ja. Wat is die journalistieke mening dan precies? Het idee dat je je eigen leven in de hand hebt. Als hij de therapeut... Het evenwicht is totaal zoek. Het evenwicht is totaal zoek. En jij wil te snel, vind ik, in het spelen, een evenwicht. Nee, ik wil geen evenwicht. Ik wil geen evenwicht. Ik wil alleen dat haar, ding... dat je dat moet kunnen navoelen als publiek. Ja, maar ik kan het veel beter navoelen als jij... Als je dat leed hebt van 10 jaar, dan kan ik het veel beter navoelen. Als jij in gelijke sfeer komt met hem, nee, dan kan ik het niet navoelen. Dat begrijp ik, Maar het is dus spelen dat je niet speelt dat je speelt eigenlijk. Nou, dat snap ik niet. Nee. Daar was ik al bang voor. Spelen dat je niet speelt dat je speelt. Ja. Het gaat even niet omdat het niet goed gespeeld is, hoor. Het gaat over een keuze. Even omdat er iets anders moet gebeuren. Echt. Te lang hetzelfde. Woede is gewoon echt niet goed. Als je dit hebt, hè, dit. Dus het iemand die zo zit, die zit daar heel goed. Hij probeert heel sterk te zijn daar. Het is erg mooi. Als je daar sterk tegenover zit, dat gaat niet werken. Beelden maken in de ruimte. Als ik niks zie bij een stuk, dan moet ik het niet doen.